Dit zijn Ton en Corien. Ze wonen inmiddels 9 jaar in Nerga en beheren daar diverse vakantiewoningen onder de naam Shangri-La. Ze wonnen in 2016 de Souver Award voor het beste vakantiehuis van Spanje. Dag en nacht staan ze klaar voor hun gasten. Of dat ze naar een dokter moeten, of Corien, kan je me even vertellen, waar wij de flamingo kunnen kijken. In Nerga leerden ze Dirk en Margaret kennen, die op latere leeftijd de stap waagden, hun eigen restaurant openden en voor het tweede jaar achter elkaar in de prijzen vielen bij de Ruta de la Tapa. Dan sta je met de prijsuitreiking met 5 Spaanse mensen om je heen. Dan ben je zelfs heel groot en dan zijn ze heel klein. En dan, ja, je voelt je toch even heel groot worden in één keer. Een restaurant in Egmond en dat was te groot. Daar wilden we dus niet mee verder gaan, maar moesten gewoon nog wat doen. We konden niet zeggen van, doordat we alle twee gescheiden waren en dus niet konden genieten van het pensioen, zeg maar, en ook niet wilden, zijn we eerst in Nederland op zoek gegaan naar iets kleins en dat lukte niet erg. En toen zei Dirk van, nou jij hebt altijd wel eens geopperd van, ik zou wel in Spanje kunnen gaan wonen. En zodoende zijn we gaan googelen en Nerga kwam op. En Nerga was altijd al voor mij heel bekend, maar voor Dirk nog nooit geweest. We zijn hier 3,5 jaar geleden zijn we hier begonnen. Mijn vrouw doet aan de voorkant, ik doe de keukenwerk. En zij bedient helemaal en de kaart is ongeveer, ja, moet ik zeggen, een beetje Europees. Aangepast, wel een beetje met een knipoog naar Nederland toe, moet ik eerlijk zeggen. Want dat doen we toch wel een beetje stiekem. Dat doen we ook met onze tapas en wezen, daar hebben we ook een beetje een Nederlands tintje ingezet. Dat is het zure vlees geworden eigenlijk, een beetje het Limburg. België komt het een beetje vandaan met een beetje patat friet. En dat is heel leuk ontvangen hier. Toen hebben we ook de eerste prijs mee gewonnen. Dat, ja, voor ons gevoel was dat echt een groot compliment. Dan sta je met de prijsuitreiking met 5 Spaanse mensen om je heen. Dan ben je zelfs heel groot en hun zijn allemaal heel klein. En dan ja, je voelt je toch even heel groot worden in één keer. Ik heb eerst 20 jaar in het buitenland gewoond en gewerkt. En op een gegeven moment kwam ik in Nerga terecht. En ik denk, ja, dat trekt me. Een dorpje zoals je er niet veel meer hebt langs de Spaanse kust. Het is hier het beste klimaat van Europa. Ook dat trekt. En ik dacht bij mezelf, al die grote plaatsen, die beginnen een beetje aan de charme te verliezen. En Nerga heeft het charme nog. Voor mij is belangrijk de temperatuur, voor mijn gezondheid. En ja, ik voel me nou hier eigenlijk thuis en ik voel me geen Nederlander meer. En hier, de mensen zijn hier vriendelijk, prijsmatig is het hier bijzonder goed. En voor gezinnen die hier komen, is dit nog een betaalbare plek en plaats? Nee, het hoeft voor mij niet meer. Ik voel me hier helemaal happy en Nederland trekt me echt niet meer. En ik heb familie wonen daar natuurlijk en vrienden, maar die hebben het hier veel beter als ze hier naartoe komen, toch? Lekker weer, 300 dagen van het jaar, lekker zonnetje, geen winter, af en toe is er regen bij, maar ja, is goed voor de plantjes. Nee, we zijn in december 4 dagen geweest, maar echt, het hoeft echt niet meer. Ik voel me hier helemaal happy. Ik maak een rondje Nerga met ze. Ik ben 24 uur per dag beschikbaar. Alles kunnen ze aan me vragen. Is er wat, ben ik er ook binnen 2 tellen. Of ze nou een pleister nodig hebben, alhoewel dat er allemaal ligt. Of dat ze naar een dokter moeten. Of Corien, kan je me even vertellen waar wij de flamingo kunnen kijken. Ik neem ook de dames mee naar de markt, omdat de mannen dat meestal niet willen. Mits ik daar tijd voor heb. Ja, eigenlijk van alles. Organiseer een barbecue met ze.
En ja, ik durf te zeggen dat de mensen gewoon regelmatig, vaak of regelmatig terugkomen. En dat zijn er dan niet een paar, maar dat zijn er echt wel een heleboel. Dus dat is... mensen zijn op vakantie en die moeten het super naar de zin hebben. En daar wil ik een steentje aan bijdragen. Moet ik, vind ik. En als ik dat niet zou doen, dan moet ik dit werk niet doen. Moet ik dit niet willen verhuren. En, ja. Wat jullie hier zien is het zwembad, het gemeenschappelijk zwembad van Punta Lara. Waar alleen de bewoners en de vakantiegangers die hier in Punta Lara zijn gebruik van mogen maken. Geen andere buitenstaander kan hier binnen, dus het is altijd een beetje gezellig en rustig. Als je verder kijkt naar rechts, dan zie je het Playasso-strand. Een van de grootste stranden nog hier in Nerga, buiten Buriana. We wonen bij een van de 13 mooie stranden van Nerga. Het karakteristieke dorp met witgekalkte huisjes en stijle kronkelstraatjes. Wie wil dat nou niet? Hebben jullie nog tips? Rijd je voor. Weet wat je wil doen. Dat is al heel belangrijk. En neem gewoon wat reserve mee. Oh. Het eerste adviseer ik, Spaans leren. Want er zijn zoveel mensen die hier al zoveel jaar wonen en uno cerveza kunnen bestellen, maar verder niet. Kom met een doel, dan kun je hier heel veel bereiken. Dat heel belangrijk is dat je de Spaanse mentaliteit en de manier van leven en de werkwijze hier begrijpt en accepteert. 300 dagen van het jaar, lekker zonnetje, geen winter. Ik voel me hier helemaal happy.